De 8-jarige Ilyas Zaydan uit Eindhoven laat in een video op YouTube zien dat hij een fantastische controle over de bal heeft. Zijn filmpjes worden al honderdduizenden keren bekeken. Ja, want op YouTube had hij al enorm veel hits. 250.000 geloof ik was vandaag. Niet te geloven, niet te geloven. Hoe komt dat? Wat moet ik zeggen, omdat hij goed kan voetballen misschien. Door zijn talent, techniek, snelheid en misschien omdat hij bij PSV speelt. De F-pupil uit de jeugdopleiding van PSV wordt in de video die online is gezet door de vader van het jonge talent Jong Messi genoemd. EDTV sprak met de vader en Ilyas. En wie is je voorbeeld? Ja, Messi en Adil Taarabt. En waarom? Ja, ze zijn snel en technisch. En waar wil je later voetballen? Ja, bij PSV. Ja. En hoe ver gaat hij komen? Ja, ik weet het niet. Dat is de tak van PSV. Ik heb hem getraind en dan heb ik hem gebracht naar PSV. En nou, ze zijn de profs. En ze moeten hem gewoon trainen. Ik stop ermee.